Dode vrouw in Middelburg blijkt te zijn vermoord. Vrouw werd gisteren gevonden in haar woning. En verder in deze Zeeland nu. Nieuwe spoedpleinen in Goes en Terneuzen. En cursussen om boerderij voor te bereiden op de toekomst. Goedenavond. De persoon die gistermiddag dood werd aangetroffen in haar woning is de bewoonster van het pand en ze is door geweld om het leven gebracht. Zojuist is bevestigd door mbo-school Scalda dat het gaat om een 53-jarige docente van die school. Agenten troffen haar lichaam aan na een tip om naar de woning te gaan. Bij de politie kwam woensdagmiddag rond 2:30 een melding binnen omdat de vrouw niet op haar werk was verschenen. Daarop gingen agenten polshoogte nemen in haar huis en troffen het levenloze lichaam aan van de vrouw. Omdat al vrij snel rekening werd gehouden met een misdrijf, werd er een onderzoeksteam opgeroepen. Die zijn de hele nacht en een groot deel van de dag bezig geweest met het onderzoek. Buurtbewoners reageren aangeslagen op het nieuws. Zeker ook omdat ze het slachtoffer eerder deze week nog rond hebben zien lopen met de hond. En ik kende haar, de lieve vrouw. En ik kom uit mijn werk en ineens hoor ik dat hij doet. We weten nog reden ook niet, natuurlijk. En ik vind het echt vreselijk. Ja, ze zeggen wel eens dat het een vervelende buurt is. Nou ervaar ik dat niet zo. Maar ik zit wel aan de goede kant. Alhoewel, dat dacht ik tot vandaag. Ja, dat is maar de vraag wat er gebeurd is natuurlijk. Dat weet je niet, maar het klinkt wel eng. Omdat het misdrijf veel emoties oproept bij omwonenden en andere betrokkenen, houdt de gemeente Middelburg morgenavond een inloopbijeenkomst. Die begint om 7:30 'avonds in de kantine van voetbalvereniging FC Douwendalen. En na de meivakantie houdt Scalda Middelburg een herdenkingsmoment voor de overleden docenten. De huisartsenpost, spoedeisende hulp en spoedeisende psychiatrische hulp. Ze gaan intensiever samenwerken op zogeheten spoedpleinen. Zeeland krijgt 2 van die pleinen. 1 in Goes en eentje in Terneuzen. En dat staat in het regioplan van de Zeeuwse Zorgcoalitie, de ZZC. Waarvan vandaag een eerste concept is gepubliceerd. Door betere samenwerking wil de Zeeuwse Zorgcoalitie de acute zorg in de provincie sneller, effectiever en efficiënter maken. Op dit moment komen er bijvoorbeeld nog psychiatrische patiënten bij de hap terecht, terwijl ze daar niet de zorg krijgen die ze nodig hebben. Of bijvoorbeeld een vrouw van 90 die naar de hap gaat, terwijl het beter zou zijn als de wijkverpleegkundige haar thuis op zou zoeken. Dit soort niet-efficiënte acute zorg moet door de komst van die spoedpleinen worden voorkomen. De praktische invulling van die spoedpleinen is nog onduidelijk. Of het een fysieke ruimte wordt waar ze echt samen in 1 gebouw komen te zitten, of een digitale werkomgeving. Dat moet allemaal volgens de Zeeuwse Zorgcoalitie nog verder worden ingevuld. En ik praat erover verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, zo'n spoedplein dat is nieuw hè, voor Zeeland. Ja, dat klopt. Die zijn er hier nog niet. Die in Goes en Terneuzen zijn de eerste voor Zeeland. En misschien volgen er nog meer. Maar op dit moment zijn het allemaal nog aparte eilandjes. Hè. De huisartsenpost, de spoedeisende hulp van het ziekenhuis en de spoedafdeling ook vaak, van de kilometers uit elkaar. En in zo'n spoedplein moet dat dan allemaal bij elkaar komen, zodat ze beter selecteren en ook beter naar elkaar doorverwijzen, zodat bijvoorbeeld zo'n psychiatrische patiënt niet meer bij de huisartsenpost terechtkomt. Ja, en daar misschien uren dan daar zit. Die spoedplein, dat staat allemaal in het regioplan van de Zeeuwse Zorg. Wat staat er nog meer in? Dat regioplan is echt een totaalplan van hoe de Zeeuwse zorg eruit moet komen te zien in 2030. En er staat echt van alles in. Ze willen meer gaan samenwerken, de administratielast in de zorg verminderen, het werkplezier vergroten, zodat de uitval van zorgpersoneel minder wordt, meer digitale middelen gaan inzetten. En dat is allemaal hard nodig, want de zorg in Zeeland komt steeds meer onder druk te staan. De Zeeuwse zorg, dat komt door vergrijzing en vooral ook door het personeelstekort. De Zeeuwse Zorgcoalitie heeft uitgerekend dat als er niks aan gedaan wordt, dat er in 2030 een personeelstekort is van 7500 zorgmedewerkers in Zeeland. En daarom moet nu dus het roer om, zegt de organisatie. En met dit regioplan willen ze die nieuwe koers gaan bepalen. Ja, op een andere manier gaan werken dus om te voorkomen dat we inderdaad over nog maar een paar jaar 7500 vacatures hebben in de Zeeuwse zorg. Dit gaat nog om een plan. Wanneer gaan we nou bijvoorbeeld die spoedpleinen, wanneer gaan we die nou echt zien in Zeeland? Over een paar maanden, het wordt waarschijnlijk ergens in juni verwacht ik, dan moet er een tweede conceptversie komen van dit plan. En vervolgens moeten zorgverzekeraars en de minister er nog mee instemmen. Dus ja, dat gaat nog wel even duren. Jannes Goedbloed, dankjewel.
De Zeeuwse economie groeide in de tweede helft van vorig jaar met 4,5%. Maar het zijn met name bedrijven boven de Westerschelde die het goed doen. Want de economie in Zeeuws-Vlaanderen daalde in het derde en vierde kwartaal telkens met 3%. Oorzaak kan zijn dat een deel van de bedrijven en industrieën in Zeeuws-Vlaanderen extra veel energie verbruiken en dus veel last hadden van de sterk gestegen energieprijzen. Burgemeester Margot Mulder van Goes is benoemd tot burgemeester van Bergen op Zoom. Ze vertrekt na bijna 5 jaar in Goes en dat is relatief snel. Ik hoef niet uit Goes weg, om wat voor reden dan ook. Want ik heb het hier prima naar mijn zin. Maar als zo'n kans als Bergen op Zoom voorbij komt, dan wilde ik daar gewoon naartoe en daarop reageren. En dat is misschien iets eerder dan verwacht, maar soms moet je een kans grijpen als die voorbij komt. Voordat Mulder burgemeester in Goes werd, was ze 8 jaar wethouder voor de PvdA in de Brabantse gemeente Heusden. Een 34-jarige Vlissinger is in hoger beroep door het gerechtshof in Den Bosch veroordeeld tot 4 jaar cel voor het smokkelen van een partij drugs verstopt in ananassap. De drugs zijn eerst aangekomen in Antwerpen en toen naar Brabant gesmokkeld. De man kreeg eerder van de rechtbank in Middelburg nog een hogere straf van ruim 6 jaar cel, omdat hij gezien werd als een van de leiders van de smokkelbende. Maar dat verwierp het gerechtshof. De gier die een week geleden uit diergaarde Blijdorp ontsnapte, is vanochtend in boswachterij Westerschouwen gesignaleerd. Het gaat om een gier die geboren is in de dierentuin en een jaar oud is. Ik denk dat hij met de noordoostenwind mee is gewaaid, een beetje zo richting de kust. En toen kwam hij in de duinenrij aan. En daar heeft hij natuurlijk voor gekozen om niet de zee op te gaan. Dus is hij teruggevlogen richting de kust en is hij hier in de duinen beland. Misschien wel omdat hij iets zag liggen waar hij trek aan heeft. Dat kan. Normaal ken je rupelsgieren natuurlijk van de documentaires van Afrika met de leeuwen. En daar zitten ze om de karkassen heen en daar hoort hij, daar komt hij vandaan. Medewerkers van Blijdorp die naar het bosgebied kwamen om de vogel te vangen, hadden pech. Kijk, hij gaat vliegen. Net voordat ze arriveerden vloog de gier alweer weg richting de duinen. Ja, ik ben geen gierenvanger, maar ik heb het idee dat hij nu wel echt kwijt is. Dus de kansen zullen wel sterk afgenomen zijn. Vanmorgen zag het er niet goed uit voor hem. Dus dacht ik van nou, die plukken ze zo van die takken af en dan nemen ze hem weer mee. Maar hij is gaan vliegen. En hij is nu zelfs zodanig gaan vliegen dat we niet eens meer weten waar hij is. Maar ik ben heel benieuwd of hij blijft. Misschien gaat hij naar zijn roots of misschien gaat hij weer terug. Dat zou ik echt niet durven zeggen. Wie van plan is een wandeling in het bos te maken, hoeft zich geen zorgen te maken. Nee, is absoluut niet gevaarlijk. Nee. Of het oké is, dat weet ik niet. Dat moet je vooral de tijd uitwijzen of hij hier kan blijven leven. Maar hij is voor ons absoluut niet gevaarlijk, nee. Maar goed, de kans dat je de gier morgen nog kan tegenkomen in de boswachterij, die is er dus nog steeds. De zoektocht voor vandaag, die is in ieder geval gestaakt. Jonge Zeeuwse boeren moeten beter worden voorbereid op het toekomstbestendig maken van hun boerenbedrijf. Dat vinden niet alleen boerenbelangenorganisaties, maar ook de provincie. En daarom was er de afgelopen tijd een speciale ondernemerschapscursus voor jonge boeren. Om ze beter voor te bereiden op de toekomst of het overnemen van het familiebedrijf. Mijn vader is van 0 af aan begonnen met het bedrijf en een stukje groei meegemaakt. En op dit moment ben ik er wel achter gekomen, groei is 1, maar het stukje alle puntjes op de i zetten, dat is 2. John de Bruikere is boer en samen met zijn vader heeft hij de leiding over hun boerenbedrijf. Zijn vader begon ooit met het telen van aardappelen in een schuurtje. En nu staat er een bedrijf dat internationaal aardappels levert. Op termijn moet zo'n John het bedrijf gaan overnemen. Maar dat is niet zo simpel als het lijkt. In de winter dan maken we de aardappelen klaar voor export. En dan werken we ook met een man of 5 om de aardappelen in de zak te krijgen en dan zo te kunnen exporteren over heel de wereld. En alleen krijg je niet veel voor elkaar. En dat stuk vraagt toch een stukje meer management. Het is niet alleen maar dat de teelt heel belangrijk is op akkerbouwbedrijf, maar het totaalplaatje moet lukken om een rendement te kunnen behalen. En daarom volgde John ook de speciale ondernemerschapscursus, mede gefinancierd door de provincie, die er €12.500 aan bijdroeg. Als je het bedrijf overneemt van je ouders, dan hebben je ouders een bepaald beeld hoe dat die het bedrijf voeren. En vaak ga je op dezelfde voet verder. Maar is dat nu wel de juiste manier om het bedrijf te voeren? Want jij als persoon bent anders, dus past de strategie die je ouders hebben bij wat jij als persoon prettig vindt.
Is dat passend in het toekomstbeeld, wat de maatschappij, de omgeving van jou vraagt als agrarische ondernemer? Of moet er toch iets in veranderen? Dat geldt voor bijna alle deelnemers en ook voor Loes van Dijken uit Wolvaartsdijk. Binnenkort neemt zij het akkerbouwbedrijf van haar ouders over. Wij zijn in de voorbereiding op de overname, dus dan komt er heel wat op je af. Maakte je daar vooraf dan zorgen over dat je zei van ik wil er toch eigenlijk nog wel iets meer grip op krijgen? Ja, er komt wel heel veel bij kijken, dat zeker. Maar ja, ik heb wel vertrouwen in dat het gaat lukken, want het is wel iets wat ik wil. Je eigen strategie op papier zetten. Want je hebt hem wel ergens in je achterhoofd, maar schrijf het eens op en doe er eens wat mee. Bespreek het dus met je ouders en je partner en hoe ga je dat in het vat gieten? Terug op het bedrijf van vader Jos en zoon John de Bruikere. Hoewel hier een overname nog in de toekomst ligt, wil John daar nu al op voorbereid zijn. Uit het cursus heb ik geleerd dat we de tegenvallers, dat ik wil dat de tegenvallers zo klein mogelijk blijven en dat we de slecht presterende percelen op een hoger niveau kunnen krijgen. Zeg maar. Dat is onze insteek. Of dat is mijn stukje strategie wat ik dan toch een deels ontwikkeld heb tijdens de cursus. En of hij daarmee klaar is voor de toekomst? Daar gaan we vanuit dat ik er wel klaar voor ben. Alleen het is wel mooi dat je nu nog met z'n tweeën de stappen kan maken. En op het gemakje groei je er wel steeds meer in. Het was vandaag een bewolkte dag in Zeeland. En uit die bewolking viel af en toe een bui zoals hier in Vlissingen. Morgen meer opklaringen, meestal droog. Maar het weekend belooft toch regenachtig te worden met misschien zelfs een klap onweer. En op onze site meer over de Spuikom in Vlissingen. Dat braakliggende terrein daar, dat moet veranderen in een echt stadspark compleet met uitkijkpier. Maar de oppositie is bang dat het een financieel fiasco wordt. En vanavond praat de Raadscommissie Ruimte over het plan. En wat dat dan oplevert, ook dat later op onze site. En tot zover deze Zeeland Nu. Van deze donderdag de 20e nog een hele fijne avond en graag tot morgen.